De klappen bedienen, de kamers vol pop en je bloed de hoogte injagen. Ik zal me in jou, dat je smachten verlangt, dat je riekt en scheurt, schokt en beeft op je benen, dat je vingers tekort komt. Dat je beestjes in je buik en je gladgeschoren kunt of rundgroei of streepje, dat je voelt en meer nog, dat je gek en je volstout met zoete koek alsof elk gaatje moet gevuld, terwijl je denkt aan mij en dat je gunst, dat je als een kip zonder kop overal en nergens dit en datjes en zo, maar dat je mij wil, vooral mij, alleen mij, en dat ik op je netvlies brand, door je hoofd heen bos, dat je niks en alles, maar niks meer zonder mij. Zo zou ik je wensen, zo zou ik me wensen, dat er geen woorden meer zijn, dat er nog slechts woorden zijn, dat woorden liefde zijn, woorden, dat elk woord liefde is. En van alleen nog maar verlangen, dat je me liefde noemt en ik maak met jou tot alles op. En dat we dan altijd zouden weten dat het liefde was. Aha. Ik verbaas mezelf vandaag, dat is zoveel mooie.